Boven komt zometeen hier op Watervlei. Dan zijn er nog een viertal ronden te rijden. En we gaan ons opmaken voor de eerste intermediate sprint. Met 5 3 punten voor het sprintklassement om de groene trui. Als ook 6, 4 en 2 bonusseconden. Weet dan voor het algemeen individueel klassement. Passing the finish line, there are still 4 laps of racing to do, and we have the first intermediate sprint of today. That means 5-3-2 and 1 point for the green jersey for the sprint classification, as well as 6-4 and 2 seconds. Vier koplopers, 3 achtervolgers, naderen de mannen op 15 seconden op dit moment. Het peloton zit op een kleine 20 seconden achter de 4 leiders. Komt dus met Leander de Gent namens Cannibal Bahrein Victorious. Met het nummer 31 is het Ashlyn Berry namens Jack Skill, de jonge renner. Het nummer 182 de eerder genoemde William Jack Boldy. En het nummer 213 Rick Russoot. Dat zijn de 4 mannen aan de leiding. Op weg naar de laatste 4 ronden en de eerste intermediate sprint van vandaag. Intermediate sprint for 5-3-2 and 1 point and 6-4 and 2 seconds. 5-3-2 and 1 and also 6-4 and 2. Ja, gesloten dan voor de 5 puntjes voor het sprintklassement. Als ook de 6 bonusseconden. Daar ook met Leander de Gent en Ashlyn Berry. Inderdaad ook daar gezien. William Jack Caboldi. Dat zijn de mannen die daar inderdaad de puntjes verdelen. Met ook Leander de Gent. Dat maakt de eerste 4 in de wedstrijd. Met nog 4 ronden te rijden. Encore 4 tours. 4 more laps of racing to do. Sloot, Berry, Boldy en de Gent. Dat zijn de mannen, zo kwamen ze hier door. Hier de achtervolgers, die mannen die gaan passeren. Het drietal dus met daarbij onder andere dus de beide mannen van Garbon Pacotel. Met de Kok, met Winters. Als ook daarbij natuurlijk nummer 132. En dat betekent de eerder genoemde Boris van der Voort. Dat zijn de mannen die kwamen op 31 seconden achterstand. 31 seconden bij passage finishlijn met nog 4 ronden te rijden. 4 more laps of racing to do. Hier is de bunch van de bunch 4 laps of racing. 4 ronden nog te doen. Dan toch 4 tour. Onderaan voor de gele trui. Samuel Gunning zit er op een kleine 53 seconden van de mannen aan de leiding. Verschil tussen de 4 leiders en het peloton 53 seconden op dit moment. Met nog 4 ronden te rijden. Encore 4 tour. 4 more laps of racing to do. Theo Crepon kwam hier voorbij op 1 minuut en 13 seconden achterstand van de 4 leiders. Met nog 4 ronden te rijden. Encore 4 tours voor laps of racing to do. 4 retourtjes nog. 4 ronden nog te rijden op deze mannen. 4 ronden nog. 4 laps. Ryan passing the finish line now on 1 minute and 35 seconds behind the 4 leaders in the race. 1:35. Vier ronden zijn er dus nog te doen. Op de rij als u hier Brent Jongenelen ziet passeren. Op 2-8 achter de 4 leiders, 2 minuten 8 seconden achterstand voor de jongeman van Theo Middelkamp, Brent Jongenelen. Hier op 4 ronden te rijden als we kijken naar de passage hier van onder andere Cyril Hoogwerf. Hier kijken we naar de doorkomst van Brein Hakken. On 2:38, 2 minuten 38 afstand op de 4 leiders.
Passage van Victor Wedekind, eerder nog jurkmaker van een van die vroege vluchten van vandaag. Zit nu op 3 minuten 14. 3 minutes 14 behind the four riders in the breakaway.